wat is uw functie? Binnen de bibliotheek. Ik ben de medewerkster voor de jeugd. En ik ben gewoon een medewerkster die ook aan de balie kan zitten. Dus ik ben eigenlijk functioneel in beide gevallen. En waarom heeft u precies deze functies? Nou, het is zeker 10 jaar geleden. Daar heb ik op gesolliciteerd omdat ik ook werkzaam was in het onderwijs, basisonderwijs. Ben ik nog steeds werkzaam in Breskes. En omdat je dan veel met kinderen al omgaat en weet wat ze lezen, is het ook leuk als je hier in de bibliotheek ook steun kan zijn. En heeft u meegeholpen aan de opbouw? Met de verhuizing bedoel je? Jazeker, we zijn met z'n allen, hebben flink onze schouders eronder gezet. De ene wat meer dan de ander. En ik heb ook mijn steentje eraan bijgedragen. En hoe lang zijn jullie er totaal aan bezig geweest? Nou, vooraf zijn we al in de zomer begonnen met het afschrijven van boeken. Want zoals je ziet is de locatie wat kleiner. En kunnen alle boeken niet hier in deze locatie. Dus we zijn in de zomer al begonnen. En dan van lieverlee werd het steeds hectischer. En nou, een dikke 3 weken hebben we hier wel over gedaan. En hoe lang verwachten jullie hier te blijven? Momenteel zeggen we, nou laat ons maar even zitten. Want het was best wel pittig zo'n verhuizing. Maar we willen heel graag naar het Zwin. Dat wordt dan de nieuwe locatie. En waarom moesten jullie weg uit de vorige locatie? Ze hadden een ander bestemmingsplan voor de hoekzak. En dat hebben wij ook aangegrepen om te verhuizen. En er waren ook nog meerdere redenen. Maar ik denk dat dit het belangrijkste is. Wat vinden jullie van de nieuwe bibliotheek? Leuk en mooi. En waarom? Het is wat gezelliger. Ja, het is wel gezellig. Ja, iets groter. Ja. En ik vind het ook leuk en echt. Ja. Is er heel veel veranderd? Ja. En zoals wat? De inrichting. De kasten staan ook. De boekenkasten staan ook geen trap, er was geen bovending en zo. Het was allemaal beneden. Komen jullie vaak naar de bibliotheek? Ja. Om de 6 weken volgens mij. Ja. En alleen met school of gaan jullie ook zelf naar de bibliotheek? Zelf. Vinden jullie het heel mooi geworden? Ja. En wat vinden jullie het leukst? Dat het boven is en dat dan de inrichting. De gezelligheid. En dat het boven is de kinderboeken en de mensen dan beneden moeten kijken en dan heb je eigenlijk een beetje Meer ruimte. ja, voor de kinderen. Tijd met het plaatje. De titel. Het spook van de metro. Muizenangst in de metro. En dan moet ik even kleur opzetten. Piep! Ik werd bijna door een metrowagen overreden. En ik rende en rende en ik rende voor mijn leven. En werd wakker in mijn eigen bed. Het was gelukkig maar een droom. Op dat moment rinkelde de telefoon. Ik strekte mijn poot uit om de hoorn op te nemen. En piept nog half in slaap. Hallo? Met Stilton. Met... Wat vindt u van de nieuwe bibliotheek? Ja, ik moet eventjes zoeken weer om alles natuurlijk te vinden waar alles zit. Maar het ziet er op zich netjes uit allemaal. En vindt u dat het heel veel veranderd is vergeleken met de vorige bibliotheek? Ja, dat moet ik wel even zeggen, want ik ben wel mijn draai kwijt in waar alles stond. Dus, maar er staan wel extra bordjes, heb ik gezien, voor de leeftijden. Omdat je bent toch een beetje gewend om naar een bepaalde plek te lopen van, oh, daar vind ik het. En nu is het gewoon eventjes zoeken, maar het staat wel goed aangegeven.
Komt u wel vaker bij de bibliotheek? Ja, ik kom bijna iedere week bij de bibliotheek. Dus ik heb allemaal hele druklezende kinderen thuis. Dus ja, iedere week eventjes. En vindt u dat het mooi is geworden hier zo? Ja, het ziet er netjes uit. Het is allemaal netjes opgeknapt. Ja hoor, zeker. Ja. Ja? Wat vinden jullie van de nieuwe bibliotheek? Leuk. En waarom vinden jullie hem leuk? Nou, het is schoner. Ja, het is mooier en het is nieuw en het voelt zo vrij. Het voelt zo vrij op je. En je hebt een bovenverdieping. Ja, dat is ook cool. Ja. En je hebt een apart zaaltje. En een stoere jongensplek en een meisjesplek. Is er veel veranderd? Ja. Heel veel. Zoals wat? Nou, Bovenverdieping. bovenverdieping, de versiering. Meer ruimte. Meer ruimte, nieuwe boeken. Ja, van alles. Nieuwe plafonds, muren. Andere boeken. Kleuren anders en voor de rest voor niet. Andere boeken. Oké. Kamerploeg. Komen jullie hier vaker? Ja. En de andere Dat wel willen. Elke dag. Nee, ja, daar kwamen we wel. Komen jullie alleen met school of komen jullie ook zelf hier naartoe? Zelf. En vinden jullie het mooi geworden? Mooi dan eerst. Ja. Hoera!